Hallo, welkom bij Escape Room Designer. Wij creëren en verhuren mobiele escape rooms met awareness trainingen. En ik sta nog steeds bij de Expo-beurs in Kortrijk. Hier achter mij zie je dat het nog tamelijk rustig is, maar zometeen om 10 uur gaat het los. Wij staan hier namelijk met onze mobiele escape room, onze OT Security Escape Room. Hier gaan allemaal bezoekers kennis maken met ons product om te kijken of het iets is om bij hun voor de deur te zetten. Dus ik heb er zin in en ben jij nu nieuwsgierig geworden, dan zou ik zo zeggen, ga je mee?